Het zit er weer op voor Erik van der Ham van IJmuiden. De boel oprom je en hij zien Saffels de Oeral. Heel erg fijn. Lekker met mijn vrienden. En dat is elk jaar leven we er helemaal naartoe. Met z'n allen. Het is wel wat rustiger. Rederij Doeksen zette zo'n 30.000 mensen oer. Krijgt wat minder als verliezen hier. Een soort mensen op het eiland zeggen dat het rustiger wie, maar nevens de Oeral-organisatie wie dat net het geval. Omdat de mensen zich veel meer over het eiland bewogen, leek het overal een beetje rustiger. Maar als je al die mensen weer op een hoopje veegt, is het gewoon weer hartstikke druk. Als ik avond op de Westerkeien bekeek, was het gewoon stampende vol. En dat was weer veel drukker dan vorig jaar. Oeral krijgt de komende 4 jaar weer subsidie van het Rijk, is correct bekend worden. Betekent is dat er om verjonging werken wordt, want de meeste theaterbezoekers op Oeral binnen boven de 40 jaar. Maar meer jongeren binnen Helje is geen speerpunt. Je kan natuurlijk krampachtig van alles willen verzinnen om de jongeren hier naartoe te halen. Maar het gaat om het product wat we bieden. Het gaat om de kwaliteit en niet over de kwantiteit. En het gaat ons ook over het feit dat we willen dat mensen komen genieten. En die jongeren die komen vanzelf. Die moeten alleen langzamerhand opschuiven van muziek naar theater. De Westerkeien bij Midslaan wie dit hier voor het laatst het festivalterrein. De eigenaar van het stikland had er oren plan mee, dus zullen alle gedachten op bouwd worden. Oeral mat op ziek naar een orenlocatie. We hebben wel meerdere terreinen bekeken, maar er zit natuurlijk heel veel aan vast. Want we moeten nog met vergunningen, omgevingsvergunningen, aanlegvergunningen, noem maar op allemaal. En bestemmingsplanwijzigingen en dergelijke, daar hebben we allemaal mee te maken. En dat maakt het inderdaad allemaal wel heel krap. Maar ja, we houden goede moed. Juster wie de laatste dag en gingen de meeste bezoekers naar huis. Thank you for coming. See you next year. Thank you very much. Onchen. Maar de echte Oeralgonger bloot onder het laatste en doen ze het onder zinnen onder Git.